Barbie wordt moeder. Hoe schildert ze de wereld van haar baby in alle kleuren van de regenboog? Bekijk onze nieuwe video om erachter te komen. Barbie is in verwachting. Mijn huidige kapsel is erg handig, maar ik ben toe aan een verandering. Ik zou graag regenbooghaar hebben voor mijn baby komt. Makkelijk! Laten we satijnen linten veranderen in felle lokken haar. Meet de lengte. Vorm strenge haar van verschillende kleuren. Breng lijm aan op de haarlijn. Zet het haar vast. Verdeel het haar. Barbie, je ziet er geweldig uit! Nu kan ik elk kapsel krijgen dat ik wil. Laten we vlechten doen, zoals dit. Het is een schattig en praktisch kapsel. Ik hou ervan! Barbie heeft een bijpassende jurk nodig. Maak stroken van verschillende kleuren. Knoop een stuk tulle om een dun lint. Bedek het hele haar. Een poofy rok is klaar. Naai de zoom van de rok. Versier de bovenkant met een kleverig straslint. Barbie, je ziet er geweldig uit. Je zult de mooiste moeder van de wereld zijn. En ik weet dat onze baby dat ook vindt. Neem kralen van verschillende kleuren. Knip een strook uit een pillendoosje. Bedek het met doorzichtige nagellak. Lijm de kralen tot een regenboog. Bedek ze met folie. Schatje, ik heb je zo gemist. Het is zo fijn om thuis te zijn. Ik had zoveel te doen vandaag. Ik ben blij dat ik mijn regenboogvitamines heb. Ze zijn goed voor zowel mij als de baby. Vergeet niet om er wat water bij te drinken. Knip stukken uit paarse stof om een zwangerschapskussen te maken. Naai ze aan elkaar. Vul het kussen met vulling. Plak het dicht met lijm. Knoop vilt in alle kleuren van de regenboog. Schets een kussen op een fel paars vilt. Maak dezelfde contouren op alle andere filtervellen. Knip dunne stroken uit om een regenboog te maken. Lijm de regenboog op een kussen. Egaliseer de randen. Knip wolken uit wit vilt. Maak ze vast aan het onderste deel. We hebben een mooi kussen gemaakt. Nu heb ik mijn eigen regenboog als ik ga slapen. Het is mooi en zacht. Het is zo comfortabel. Nu weten ik en mijn baby hoe het is om op een regenboog te slapen. Ik word heel snel moeder. Ik ben zo opgewonden. Ik wil dat mijn baby omringd wordt door felle, spannende kleuren. Laten we van kleurrijke tulle een schattige babyjurk maken. Maak een strook tulle vast. Maak een knoop. Maak tulle vast langs het hele lint. We hebben een puffy tutu-rok gemaakt. De baby verandert in een echte ballerina. Deze jurk past bij mijn baby perfect. Ze vindt het geweldig om regenboogkleding te dragen. Maak een hoed van lint in verschillende kleuren. Doe een elastische haarband op het hoofd. Bevestig de linten langs het hele haarband. Knip het te veel af. Bind de linten vast met een haarband. Bedek het met een strik. Knip de rint erbij. Een regenbooghoedje past echt bij de baby. Alle ogen zijn op mijn baby gericht als ze dit mutsje draagt. En het beschermt haar ook tegen de wind. Ik gebruik gewoon mijn capuchon. Neem regenboogglitter. En een klein glazen flesje. Giet er laagjes glitter in, zoals dit. Sluit het flesje. Baby, er zit een mini regenboog in je flesje. De baby heeft honger. We hebben dit flesje nodig. En een regenboogmotief vrolijkt haar dag echt op. Mijn baby kan het niet neerzetten. Laten we een wiegje voor een baby maken. Neem een frame van een zeepbakje. Verf koffieroerstaafjes in de kleuren van de regenboog. Breng hete lijm aan op de zijkant van het zeepbakje en bevestig de koffieroerstaafjes. Vorm een regenboog. De zijkanten van het bed zijn klaar. Maak een matras van schuimrubber.
en een hoes van een oude poppenhoes. Zet de hoes op het stuk schuimrubber. Zet het vast met lijm. Leg de matras in de wieg. Verseer de zijkanten van het bed met een regenboogpomponlint. Het is zo leuk om wakker te worden en in slaap te vallen in zo'n kleurrijk wiegje. Mijn baby vindt het heerlijk om erin in slaap te vallen. Natuurlijk vindt ze het nog leuker om in mijn arm in slaap te vallen. Maak een ring van buigzaam draad. Knip een stuk regenboogtulle in repen. Naai het aan de draad. Naai er tulle van verschillende regenboogkleuren op. We hebben een kleurrijke baldakijn gemaakt. Versier de randen van een strook tulle met pompons. Versier een deel van de draad met pompons. Een kleurrijk baldakijn voor de wieg is klaar. De baby is moe en wil naar bed. Droom zacht, kleintje. Je zult alleen maar zoete dromen hebben in zo'n mooi bed. En de kap zal je beschermen tegen het zonlicht. Verwijder de staart en de manen van een oude ponypop. Wat denk je ervan om jou een regenboogmaan te geven? Laten we dat doen! Lijm een nieuwe staart. Trim de staart en de manen. Knoop een lint rond de staart. Maak een strik. Knip een stuk flexibele draad af. Buig het. Maak een boog. Maak de pony vast. Maak een hobbelpony. Versier de zijkant van de pony met een fonkelende regenboog. Verf ook de hoorn zodat hij op een regenboog lijkt. De baby vindt het prachtig. Mijn baby laat haar speelgoedpony zelfs geen minuut alleen. Het lijkt wel alsof ze een nieuwe beste vriend heeft gevonden. Neem kleurrijk levend schuimpapier. Knip er dunne streuken uit. Bedek het met een lege slijmdoos met stroken om een regenboog te maken. Knip het overtollige weg. Sluit de deksel. Het lijkt erop dat mijn baby klaar is om te spelen voor vandaag. Mama wil je helpen opruimen. Het is zo groot dat wij deze speelgoeddoos hebben. Kneed tot klei. Vorm een taart. Maak een pen en een ontwerp lijkt dit. Versier de bovenkant met roosjes van klei. Bedek de taart met acrylverf. Maak de glazuurroosjes wit. Schilder getextuurde cirkels in de kleuren van de regenboog. Snij een stuk van de cake. Voeg textuur toe aan het oppervlak met een boetseergereedschap. Teken kleurrijke lagen met acrylverf. Het ziet er zo lekker uit. Vandaag houden we een regenboogfeestje voor de verjaardag van de baby. Het is tijd om de taart aan te snijden. Het eerste stuk is voor de mama. Dank je, lieverd. Het is de eerste keer dat we ooit een regenboogtaart hebben gezien. Dit feest is te gek. Nu is het tijd om te dansen. Ik hoop dat de baby zich haar eerste verjaardag herinnert. Neem veel kleuren in lichte klei. Maak twee ballen van dezelfde kleur. Verbind ze met elkaar. Gebruik een boetseergereedschap om textuur te creëren op de aanhechtingspunten. We hebben regenboogmacarons gemaakt. Ik werk graag in dit café. We hebben een nieuw dessert op menu. Macarons. Ik zou ze graag willen proberen. We hebben macarons gemaakt in de kleuren van de regenboog. Ik zal beginnen met bosbessen. Yummy, bedankt! Dit is mijn favoriete toetje! Knip stukken uit voor een rugzak op schuimpapier. Verbind ze met elkaar. Knip stukjes uit kleurig schuimpapier. Lijm dunne stroken op de rugzak om een regenboog te maken. Neem wolken van wit schuimpapier. Gebruik kleurrijke garen. Bevestig springringen aan de achterkant van de rugzak. Haal de draden erdoor om de riemen te maken. Dit is de kleurrijkste rugzak ter wereld. Ik wil hem de hele tijd dragen. Ken, kijk eens naar mijn nieuwe rugtas. Het lijkt wel alsof hij voor jou gemaakt is. Waar heb je de meest van genoten? Regenbooghaar, een wieg, een pony of een regenboogtaart? Like onze video, abonneer je op Lalilu en klik op het belletje.
zodat je geen van onze nieuwe video's hoeft te missen.